geleid waggelt en steekt op de kop de Vlaarse weer op. Vastelovend, rosse jegerovend, Frida kan bezeren, op Vlaarse manieren, wakker de dagen, hoe stad begint te kraken, de kuppen van stukken duurder. Ja, we zijn er klaar voor. Lief Vlarinnekes en Vlaarse, hier staan we voor op dit moment het schoonste stukje van ons schoon wereldstad. En geef ze een applaus, onze twee jubileumprinsen zijn de eerste geboren poesten en zij de eerste geboren raammakers. En ik kan u verzekeren, ze zijn er helemaal klaar voor om de vastelovend hier in ons wereldstad te laten vlammen. En dat gaat gebeuren, maar het kan nog niet helemaal, want ze hebben nog niet de sleutel van de schoon wereldstad. En dat is maar één man die het fiat kan geven om de macht over te dragen hier voor het volk en dadelijk nog in de Hadenhof. En dit is onze nu nog burgemeester, de heer Hans Verheijen. En ik ga hem heel graag het woord geven. Geef ik aandacht voor onze burgemeester, de heer Hans Verheijen. Ja, dank je wel, oppervlaris Bert. Beste mensen, het is een groot plezier dat ik hier op het balkon mag staan. Want dat betekent dat ik straks, als de sleutel wordt overhandigd aan Finn en aan Tij,
dat het voor mij er echt even 4 dagen helemaal op zit. En dat deze 2 geweldige prinsen de scepter mogen zwaaien over het allermooiste rijk wat we in Sittard-Geleen rijk zijn. En dat kan natuurlijk alleen maar Geleen zijn, want hier vlamt het volop. Ja, 2 weer terug. Tuurlijk. Maar nu beste Flarissen, wat de heer Hans Vrije nu gezegd heeft, geluif mij goed de grond van mijn hart, dat zit er een bocht en een zit er ook. En zo moet het zien, want de burgemeester is voor iedereen. Geweldig. Maar nu de sleutel, beste Hans. Hoe is ze? Ja. Oh, kijk eens hier. Hey Hans, is een echte sleutel. Is een echte sleutel. Ja, zeker 11 kilo en 111 gram. Kijk. Beste Tij, je kijkt er serieus bij me, jong. Potverdorie. Het is ook een serieus zware sleutel, maar dat past ook wel bij de zwaarte van de job voor de komende dagen, lijkt mij. En ik heb er alle vertrouwen in. En bovenal omdat we hier fantastisch weer hebben, het zonnetje doorbreekt, dat kan alleen maar zijn omdat jij de scepter krijgt. En de sleutel. Asje. En een geweldige vastelovend de komende dagen. En jullie natuurlijk ook, allemaal. Dankjewel, burgemeester Hans. En ja, natuurlijk, we staan hier op het Schwanse plekje van Geleen en we kunnen moelen wat we willen, maar er zijn nu 2 mensen die hebben het echt voor het zeggen de komende 4 dagen. Dus ik vraag heel erg aandacht voor onze jubilerende 66e stadsjeugdprins Vin de Eerste. Wat een eer dat ik hier mag zijn op het balkon van de burgemeester. En samen met Tij mag ik dadelijk de stad gaan de sleutel hebben en de macht natuurlijk. En ik loop ook voorop met mijn liefspreuk. Dit Vlamke uit de Kwikstaartstraat, dat is het liefst op de markt. Op de 11e van de 11e ben ik geboren. Daarom druimde ik al jaren. Dat ik in mijn prinsenpakje en met mijn atje met de vastelavond te mogen vlammen in ons wereldstadje. Ons wereldstad vlamt. Allah! Sleuteloverdrag, Allah! Vastelavond, Allah! Dankjewel, stadsjeugdprins Vin de Eerste. En hier neven ons nog steeds de macht van ons wereldstad de komende 4 dagen. Gerrig aandacht voor onze stadsprins Tij de Eerste. Goeiedag allemaal. Eindelijk heb ik de macht. En ik ga er een prachtige paar dagen van maken. Ik ga regeren en vooral voor u. Want ik heb zin in de vastelavond, ik heb zin in de optochtmorgen en ik heb vooral zin om met u carnaval te vieren. Heb jij er ook zin in? Gelukkig dat ik dat goed doe. Ik ga afsluiten met mijn liefspreuk. Het is voor mij als prins een grote eer om de wereldstad te laten vlammen voor de 77ste keer. Daarom geven we met de 80ste gegenen van mijn open Frans dit jubileumjaar nog meer glans. Sleuteldaar, Allah! Wereldstad, Allah! Vlaarzen, Allah! Nou, de energie zit erin, de vlambal dat deed zijn werk, die 77 kruien. Leef nog in de Vlaarsen, weer gewoon om lieg. En we gaan vastelavond vieren, dan kunnen we het helemaal goed. Het is echt warm hier, burgemeester. Ja, kunt er ook op de prinsen. Hou hem op de prins, zo werkt het. 4 muntje nog, vastelavond samen, ons wereldstad vlamt. En ik zou nog vergeten, we zijn ook de prachtige klanken van de harmonie. Augustinus 1897 hier de wereldstad ingelopen. Nogmaals ook vanuit hier van alle prinsen, de 2 prinsen, de burgemeester, maar ook van de oppervlaris en de Vlaarsen. Dankjewel voor uw muzikale bijdrage. En voor mij gaan ze ook nog het spelen doen. Vastelovend samen.
Geef. 8. 3, 4. Thank you.
Weer tellen vraag. Weer maten vraag. Dat moet je gewoon. 1, 2, 3, aan. Bart, wat staat er omdraaien? Af. Voordat we naar binnen gaan, jeugdprins Finn, stadsprins Stey, Flarissen. Door het vroege tijdstip is het voor ons helaas niet mogelijk om representatief aanwezig te zijn bij het eerste gedeelte van deze mooie zaterdag. Maar als oudste vereniging van ons wereldstad en tevens drager van de hoesorde van de Flarissen, vinden we het toch mooi dat we op deze manier een stukje eerbetoon aan u kunnen brengen. We wensen u allen, maar vooral de prinsen met de adjudanten, een schitterende vastelavond. En morgen zullen we weer uiteraard ook in die wereldstad optocht van de partij zijn. Dank u wel. Op de plaats. Rust.